Dat krijgt al zeggen wie minister Peperjoet in werk is, om daar het allerliedste politiebureau van Nederland te openen. Het is de eerste in een riege van 50 die het komende jaren in Friesland openen willen zullen. Het doel is om de politie weer dichter bij de burger te brengen. Meneer Peper, kunt u een beetje deze kant op draaien? Ja. Sowieso. Er wie van de een soort belangstelling van zowel Pommeranten als Boares bij de opening van het allerliedste politiebureau van Nederland. Het bureau is dood met de naam De Piepenut. De politiepost docht zijn naam eer rond, want je kent er binnen de kont haast net keren. In Friesland zullen nog meer van zulke soorten liedse politieposten openen worden, maar als doel om de politie weer dichter bij de boeren te brengen. De oude dwarpsveldwachter met moderne middels. Hierin had het beleid geweest om de politie in een paar plekken te concentreren. Nu is er een spreidingsbeleid. Het zogenaamde gebiedsgebonden werk. Jullie werken hier, ga je helemaal. Goedemorgen. Nou, blijf toe. Daar, nou hè. Dat wil zeggen, dit is het dorpshuis. Nu gemeengoed gaat worden, dat speerpunt zou moeten worden verheven. En daar zijn middelen voor uitgetrokken en er is een plan om volgend jaar, in 2000, in Friesland, ik hoop wel 50 bureaus zo nodig. Als mijn jongensdroom in vervulling gaat, mevrouw Van Baert overweegt de burgemeester te worden in Friesland, dan beloof ik de bevolking en uiteraard de vertrouwenscommissie dat ik binnen een jaar vloeiend Fries spreek en binnen 1,5 jaar het schrijf. We komen eraan. Over 2 minuten. Mooie film. Dit is wel maar juist een piepenut, hè? Dit is een piepenut, ja. Piepenutje, liedje broodje, maar fantastisch voor het dorp. Leuk dat de minister hier bij komt, om daarmee aan te gaan dat hij het van belang vindt dat de politie bij rondkomt bij de mensen. Brigadier Ouwekerk is een van de politiemeesters die de politiepost in werk heeft bij Mannensil. De moderne veldwachter die de boeren met allerhande zaken terug te kennen. De post is 2 delen in de weken iepen. Nou, het zei mij totaal niks. Als iedereen een beetje aan de regels houdt, dan moet er helemaal net een einde weg. Wie het nodig is. Je helpt weer maar. Het is gemakkelijker. Ja, we met allemaal Jan Wallen hoeven net met een graad naar jou te rijden. Dan kunnen we gewoon even naar de dik. De politiepost van Wergen is onderbracht in het dorpshuis.